Wien krijgt 4 van 6 uit zuidwestelijke hoeken. Dat wie de versissing van Piet Paulusma voor deze wedstrijd op ter hennen. Dat is een soort meesting zodat wel een spektakel opleveren kennen. En direct na de start is dat spektakel er. Op weg naar de eerste tonnen. De kop van het veld, waarom het werkelijk op die eerste tonnen ouwen. Het is daar de zuidwesthoeken die als eerste eromheen gaat, maar kwart daarachter wat zijn en Jennewoud. Achterom in de dan direct problemen voor onder andere Jereveen en Huzum. Alco-rijengagement draait te kwad en gaan onder de tonnen terug. En het scootje van Huzum komt bovenop de tonnen te lezen. Deze ben ze eindelijk van de ketting aanhellen. Safleende de scootjes joot op in eer oer de Snitsermar maar de Hudde Wien. Het is een prachtig gezicht. Het veld laat in het begin dicht op elkaar. Jennewoud neemt aan de eind van de eerste route de koppositie oer, maar het verschil met nummer 14 Langwaar is maar 3 minuten. Maar deze snelheid betekent dat een soort positiewisselingen in het veld op een Snitsermar. Zo komt de Jouwer, de kampioen van Vlien, hier opzetten. Hier liggen de Jouwsters op vierde en binnen ze op ziek naar het derde plak van Watson. In de achterhoede binnen het dan Snits en Jereveen die het hadden minder start beziekje goed te maken. Snits op het eigen thuiswetter rukt zelfs op naar het 6e plak naar 2 routes. Bij Ljout gaat het dan heel dan mis bij deze boeironding. Ze nemen de tonnen heel lang maar de Snitsermar roer. Die tonnen brengen ze wel netjes weer om, maar ze zakje er toch wel een heel lang terug het veld hinnen. Op het eind van de wedstrijd zagen we hier dan de overwinning van Gerhard Pietersma in Jennewoudse scootje. Na een spectaculaire race bleven ze Akrum en de Jouwer mooi voor. Van dit jongetje hebben we hier altijd ziel. We trainen hier een soort, we trainen een soort op Jennewoud. Grauw hebben we van u blijft nog even geweest. Ja, en we gaan eens even lang wat laten zien, dus hier moeten we het niet te pakken.